Waar kan ik dan beter beginnen als in de Van Tuinen leren? Je moet er toch een beetje om je eigen naam denken uiteindelijk. Hè? Wat een heerlijkheid. 20 concerten brengen we in de komende weken bij hem. Huiskamerconcerten. En de meesten wetten die concerten jouwen, die weten van niks. Dat wordt dus een grote verrassing. Even zien, als er een bellen is. Ja, er is een bellen. Frederik Dijkstra. En die weet van niks. Goedemorgen, Frederik Dijkstra. Ja, wij komen even langs. Ja, nou hartstikke mooi. Ja. Dat is echt een overweldigende verrassing, zou ik maar zeggen. Maar ik moet eigenlijk Sita ook even hebben. Oh, zie dat, ja, maar mijn vrouw is correct even om wat kippen. Oh, daar is Sita. Ik moest even een vlechtje halen. Oh, de beste boel aan pseudometrie. Wij komen even langs vanwege de start van de Frieske Top 100. Nou, dat is geweldig. Ja. En toen hebben wij een bericht gekregen van Sita. Die heeft dus een mail gestuurd. En wat zit daarin, Sita? Nou, dat ik een hele leven man heb. En dat ik hem graag verrassen wil. Nou, dat is toch wel heel bijzonder, ja. Waar Pieter eigenlijk voor de eerste ontmoette had, dat is bij Crescendo, een concert van Crescendo in Holwert. Aha. En toen, in het begin trad Pieter wel eens met het korps op. Ja. En knoopjes en weet ik volle. En dan hingen we dan beneden bij de Hamelande Veerhuis in Holwert. Nou, dat is natuurlijk heel bijzonder. Dat wie Pieter dan ik. En dan, ja, dat wie geweldig. Wilkes erin, huppakee, ik kom achter hem aan. Gitaar mooi, zullen we even stemmen, kan even warm worden. De stembus is hier, hè. Friesketop100.nl. Jou is je een persoonlijke top 5, want we willen weer een mooie representatieve lijst hebben. Het is correct als trouw je hem jongen weer een beetje, hè? Dat gevoel krijg je er bij, ja. Rechtstreeks vanuit de Van Tuinen leren nummer 38 in Dokkum. Pakers in wijn. Ik zie ook daar een foto van een oud dolfijn, pakers zien wijn. En ik dacht bij mezelf, zo kon wij daar in een pakers zien wijn. Ik maak leidje als ik weer rond om die thee. Het wie pakers eerste auto en wat weer bleef. Hij ziet het grutsk efter het stuur met een grauwe sigaar. In pakers zien wijn, vooral is kort pakers zien wijn. En op de van een rit al jaren misselijk en raar. In pakers zien wijn, vooral is kort pakers zien wijn. Broer en ik zitten tussen Beb en mijn op een achterbank en ze drukken dus haast pink. Hij leest de kaart en ziet naast paken mooi rond. Mijn zusje opschutten, wij hier een kwalengang als het mooi waar wie in het pies snijden. Gingen over te rieden, een heel lijn in pakers zien wijn. Pakers zien wijn. Er is een opjefte westje, ze verwacht je toch een beetje zo'n je deze kennen, want dit is geen tafel zelfs wat er hangt. En dan moeten wij twee mensen verrassen, Skelte en Matje de Jong. En met name Skelte, dreig verhaal, maar we hopen je een geweldig plezier te doen met het concert. Ik zou zeggen, volg mij. En dan bedden wij on op nummer 33. Nou, daar zit S de Jong, dat kan je niet missen. Nou, dan zullen we hier Matje hebben, denk ik. En daar is Skelte ook nog eens mee. Goedemorgen. Goedemorgen, kom even een beetje naar. Het is wel een beetje fris, maar kom even een beetje naar voren, zodat we hem goed zien kunnen. Nou ja, dit is toch prachtig, hè? Ja, schrik je ervan, hè? Nou, ik ben Geert. Goeiedag. Geert van Omroep, zal ik maar zeggen. En ja, wij komen hier eigenlijk even langs op fysiek van de man die hier naast mij zit. Dat is Jouke. En Jouke zal even vertellen. Oh ja, ik moet ook even. Ken je hem deze man? Pieter Wilkes? Ja. Bloeske van bij de knoop. Bloeske maar de knoopjes. Dat is dezelfde. Ja, dat klopt helemaal. Dat is helemaal goed. Maar Jouke, dan moest even vertellen waarom wij hier, Pieter en ik, binnen. Nou, ik denk dat verzin het Skelte wel. Nou, dat verzin het Skelte wel. En doof vies dat ek wel, Matje, of net? Ja. 8 december, dan moet er een operatie plaatsvinden. Een belangrijke operatie, hè? Ja, in Amsterdam. Ja. In Amsterdam. Ja. En het is een beetje de operatie van, ja, mag ik het zo zeggen, de rop onder eronder. Ja, dat is Beste jongen, hoe houd je dat vol? Dat is toch een vreselijke gedachte. Maar de heeft geen keus? Nee, ik ga geen keuze. Nee. Ooit geen kijken, dus ik moet, nou ik. Ja. Ik moet.
Wij sjuggen daar rennen met een slang en daarom een taske. Dat kist net maar rieten. Nee. Dus ik droeg een operatie de eerste keer. Ja. Dus toen heb ik alles eruit kring als het ware. Ja. De slok naar hem en... Want ze zeiden ze mij, we iepen de top 100 stemwieken. Daar kwam op stemmen. En toen hebben ze mij gevraagd, worst toch dan voor de mensen jongen? Ik zei, nou, dat dacht ik niet. Nee. Dat is niet een goed dat idee. lukt Dat niet. is geen goed idee. Nee. Het lukt net. Nee. Dus dan hebben we Pieter maar aan. Oh ja, nou mooi. En Geweldig. die sil speciaal voor Jim, voor die en ja, voor je beiden. Sil die straks jongen. Nou, Hoe geweldig. ligt het aan? Mooi. Ben je een beetje, ja, je bent wel fan van Pieter, toch? Ja, natuurlijk. Het Frieske stamboek die ik schip is bijzonder. Het Frieske stamboek die ik schip is uniek. Ze dogen weer van oren schip net onder. Maar ze hadden linker en de rechterpootjes. Ze hadden linker en de rechterpootjes. Net gelijk. Dankjewel. Ha, goeiedag. Ja, goeiedag. Hij heeft een goede pet op. Ja, daarom ik zei dat die pet hebben op. Hoezo? Ik zei, Omroep Friesland, die komt hier. Hoe wist u dat? Ja, Ja. ja. Nee jongens, ze wisten van niet. En verdikke me komt hij daar aan die site van wat hier wat dat dan maar Friesland hier. En toen win je niet. Oh, dat meisje van DL? Die mag oppakken Kijk, liggen. nog vriendelijk goeiendagje zijn ik. Oh, je nooit man. Nou, dat gebeurt net werk, ik die wel vertellen. Elle en Willy die gaan mij en us altijd bijstien in de zorg voor en mij om mijn mooie verstoorde man Iske. Al jarenlang ben ze er altijd voor ons west zonder enig voorbehoud. Ze wisten meer van us en van mij en mijn man zien leien en de zorg om hem als uw eigen baan. En ik zei, Ietske, die missen we nog. Ja. Ja. Ja, want dan komt dit een hele orde hoeken van de provincie als Jim. Jim Kinkelkool van de camping dus, dat ja, is het. gewoon puur van de camping. En Ja. en ja, die man aan midden zit en die ene keer jouwde die dit en dan hij vertrouwt hij ook wel, maar dan hij kent het meer en dat kan ik niet goed krijgen. Nee. Nou, maar stel even zien wat ik mij om af. Kom er eens even bij, Pieter Wilkes. Hij is er zelf bij. Jazeker. De man met de gitaar. Ja. Timmerman Tjonder, want dat weer mijn man zijn liedje. Ja. Dat had Pieter speelzong toen we 25 jaar getrouwd waren. Toen wie hier dat correct uit. En daar heb ik hem toen van vregen. En dat wil ik nou oordragen aan Elle, want Elle is nou mijn Timmerman Tjonder. Ik haal zo'n gern en iemands bedoel. Ik ga een grote wijn, een brood argero. Ga kouden hangen en het is er een lief. En al dat ik zie je is een timmermans zonder zweef. Ik ben een timmermans zonder, geef en vertrouwd. Ik ga in mijn leven al heel wat opbouwd. Ik werk je mijn per, gipskit en hout. Ik rijd je doen en het verhoort in goud. Al wat ik onrijd je, verhoort in goud. Ik rijd je doen en het verhoort in. En dat zag hier de eerste dag van de campagne voor de Frieske Top 100. We hebben werkelijk een topdag gewoon. En morgen ben we er weer in al die programma's. De artiest is dan Carla de Bruyne. Ondertussen blijf stemmen en graag ooit morgen.